Wat voor wonderlijk fenomeen zitten wij hier nooit te zien? Ja, wij hebben eigenlijk wat minibikes gebouwd. Het begon me eerst dat ik dacht van ik wil zo'n ding bouwen, dat vind ik leuk. En toen weer een collega, ja maar dan wil ik niet in hebben. Die wil ik niet in hebben. Dus nu hebben we uiteindelijk 15 gelijke stemmen gevonden. En dan hebben we een leuke dag proberen we ook wat te doen. We hebben 3 onderdelen. We hebben vanmorgen een dragrace gehad, met een officiële startinstallatie en lampen erbij en het hele circus. We hebben nu dus de behendigingsproef, die is nu nog gaande. En dan hebben we straks een uur of zo, dan hebben we een endurance race. Dan gaan we hele uur lang rondjes rijden, zetten we het circuit weer helemaal los uit. Ja, en dan wie de meeste punten heeft, die kan winnen. Joh. Hoe gaat het ontnoten met de scores? Het is even rekening, hè? Het is plussen en minnen, maar dat komt al hier goed. Ja, die mat even oors, dat je kan zien. Maar zit er ontnoten eigenlijk een topper tussen? Nou, dat weet ik eigenlijk nog net, want de winnaar van de dragrace, die heeft nou zoveel strafpunten hellen, dat die stiert nou weer, dus het kan alle kanten nog uit. Even in de rest. Ja, we zitten. Oude mensen, hè? Ze moeten dus altijd, hè? Hoe gaat het niet krijgt? Nou, dat is helemaal goed. Ik weet wat te hastig voor de wipwap. Maar ik weet het weekend een beetje kwijt. Ja. En is het net lastig manoeuvreren op zo'n lietsmotorke? Ja, dat moet even wennen. Ik heb al een heel stuk motorrijden, maar grotere motors, dat kan beter. Ja, dit is gewoon de maat. De frame wordt dus gebracht en het ciel, dat mag hij houden. En dat is redelijk leuk. Dus, ja, dat is gewoon heel leuk om te doen. En ik denk dat er aan Zwerts wat te beleven is, dat er een heel soort nieuwe rijders bij komen. Want dit is, voor een paar cent kun je een motor bouwen. Dit kost jou €100, kun je racen. De startvolgorde van een enduro race is bekend. De minste punten vooraan en de meeste punten achteraan. En wat voor clubmeester doet je nou uiteindelijk om mij? Het is uiteindelijk ontstaan door collega's. Dat is uitgegroeid tot vrienden en uiteindelijk zuiver ik nog een paar kennissen. Maar het ben eigenlijk al je vrienden. Ja. En al een beetje motorgek. Al je motorgek, ja. Ja, al je motorgek. Elk heeft zijn eigen minibike gebouwd. En elke heeft zijn best doen om er wat leuks en wat snels van te maken. 3, 2, 1. Stop the rock. Stop the rock. Can't stop the rock. We can't stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Stop the rock. Can't stop the rock. We can't stop the rock. Can't stop the rock. We can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop the rock. Can't stop the rock. You can't stop. Mooi bezig. Ja, toch? Lokwijnske, denk ik. Ja, dankjewel. Ja, nee, heerlijk. Ging best. Dirk-Jan, de houden het lang vol. Ja, ik ga het opproberen, maar eigenlijk ging gewoon in dezelfde ronde rijden blijven maken. Nou, net een gek van. Want ja, het materiaal kent eigenlijk net om. Komen we nou achter. Dus ja, jammer, mooie strijd. Maar wel genoten, neem ik Ja, aan. heerlijk, ja, geweldig. Voor herhaling vatbaar. Geef we nog een keer aan.